Het is 3:30 geweest en ik ben nu al klaar met werken omdat... Ja, super tof dat je kijkt naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Van der Pot, zoals iedereen weet. Ik ben even een tweede bakje koffie aan het zetten en een beetje editen net. En die heb ik helemaal af, gelukkig. Lekker radio's aan het gedaan, 100%. Ik weet niet wat jullie ook, jullie radio luisteren, maar ik kijk luisteren. Wel eens heel verschillende radiozenders, maar dat weten jullie al natuurlijk. Dat ik heel verschillende radiozenders luister of 100% NL, Q-Music of gewoon Spotify. Altijd verschillende nummers. En ik hoor dat de koffie klaar is. Maar, als ik het nu weer niet vergeet, ik ben nog vergeten een nieuwe koffiepet in te doen. Dus dan ga ik dat doen. Ik vergeet dat wel eens vaker, dat ik gewoon een koffiepet vergeet om in te doen. Dus moet ik deze keer vergeten. Koffie klaarzetten. En dan zometeen. Ik moet deze keer in de middag werken. Maar wat ik ook moet doen is even wasje draaien. Want er zit bom en bom vol. Dus die ga ik dadelijk doen. Maar dat komt omdat het bedlaken er nog in zit. Moet ik nog even wassen. Maar dat ga ik dan nu doen. En dan tussentijd koffie drinken. En dan even een beetje media kijken. Waar ik al een beetje bezig was. En dan ga ik nu even was in de wasmachine doen. Koffie gezet, wasje aangezet. En dan is nog iets bomvol zo te zien. Maar het komt wel goed. Vanavond dan weer een wasje laten draaien. En nu lekker van koffie genieten. En wachten tot de vlog klaar is die in de render zit. Want mijn vlog zit in de render. En dan moet ik even op wachten. Het is nu bijna 10:30. En... sowieso om 12:00, voor 12:00 is hij klaar. En dit keer moet ik in de middag werken, in plaats van in de ochtend. Waarom? Omdat de ochtend geen vulling is. En normaal gaan ze altijd vulling bewaren voor mij. Maar op zondag is het natuurlijk geen vulling. En dat is de reden, dan kunnen ze niet geen vulling bewaren voor mij. Dus dan wordt het pas morgen gedaan. En dat is de reden dat ik nu wel in de ochtend waarschijnlijk moet werken, denk ik. Dit is zo'n vermoeden wat ik... Het is 3:30 geweest en ik ben nu al klaar met werken omdat... ja, weinig vulling was vandaag. Zo weinig vulling dat ik al... hier klaar ben met werken. Een beetje zonnetje schijnt, maar niet helemaal perfect. En zoals jullie ook net zagen, heb ik lekker de wasje opgehangen. Moest even gebeuren. En nu maar, ja, even kijken of die droog is. Maar dat denk ik van niet. Nog lang niet. Zo lang niet droog. Want je, ja, nee, ik weet het verder, weet ik niet. Maar en dan ga ik nu even... nu lekker richting huis toe. Even boodschappen gedaan snel. En morgen moet ik wel weer in de ochtend werken. Ik zag mijn karren al staan voor morgen. Ze staan al helemaal klaar. Van morgenochtend om 8:00 gevuld te worden. Best veel karren. Maar het zijn ook wel heel veel dingen van acties. Dus maar we gaan nu even lekker richting huis toe. En zoals jullie zien en maar echt. Echt naar de kapper. Ja. Maar gelukkig moet ik een paar dagen wachten. En dan kom ik naar de kapper toe. Ik heb net even gecheckt, maar de was is nog niet schoon. En ik ben even naar de groep gegaan vandaag. Voedingsgeld wordt dus elke maandag. Haal ik voedingsgeld op. En dat heb ik even opgehaald. En ik heb veel gegeten. En dat was spaghetti wat ik over had. Die had ik gegeten. En ja, ik kon nog een paar keer spaghetti maken, dat weet ik nog. Want ik heb hier ook in zitten. Eentje heb ik al gehad. Ik had een glas. Kijk, deze heb ik nog over natuurlijk. Maar ja, later wel. Alleen nog afwas nog. Ik zou eigenlijk vandaag doen. Maar laten we dat morgen doen. Waarom zeg ik dat ik dat morgen ga doen? Dan heb ik meer tijd. Want... morgen moet ik in de ochtend gaan werken, want dan ga ik even alles tegelijk in één keer doen. Ga ik stofzuigen, dweilen, alles gewoon opruimen. Dat doe ik nu de laatste tijd, dat doe ik eigenlijk de laatste tijd eigenlijk op dinsdag. Dus, en dat is morgen natuurlijk. Het is prachtig weer buiten, zie ik.
Ik gooi even een raampje open. Kan ik even kijken? Heerlijk. Maar dit is alleen niet zo warm. Maar ja. Maakt niet uit. Ga ik even weer dichtgooien, want zo warm is het niet. Het ziet er wel warm uit. Maar het is eigenlijk helemaal niet warm. Heb je de toko's? Kijk je naar buiten. Oh, het is lekker warm weer. Maar een stapje naar buiten is het gewoon fris weer. Maar het ziet er wel mooi uit, dit weer. Laten we zo zeggen. Dus als het goed teken, dan maak je wel vrolijk. Lekker muziekje luisteren. Alleen nog was opruimen. Maar dat komt morgen wel. Ja, laten we dat morgen doen. Het is wel een beetje droog, maar ik vind altijd zo lekker. Heb je net was gedaan? Ik had een keer ook al met Sander over. En zie ik ze. Oh, lekker te ruiken. Ik weet niet of voor jullie ook herkenbaar is. Al hebben jullie vaak was gedaan. Of je ziet de was hangen. Ga je dat dan wel eens ruiken van hoe lekker het eigenlijk ruikt? Ik wel. Altijd, standaard, ga ik altijd aan ruiken. Morgen heb ik heel veel dingen te doen. Als dit even opruimen. Vaatwasser. Alvast bedoel ik eigenlijk te zeggen. En dat was het. Ja, en dan nieuwe was morgen even doen. En ik denk dat morgenochtend helemaal... Morgenmiddag bedoel ik eigenlijk te zeggen dat ik helemaal kapot ben. Want dat ik weet al nu al... Ik ga nu weer lekker slapen, want morgen moet ik wel vroeg op. Nu moet ik weer in de ochtend werken morgen. Dus ja, dus ik ga nu lekker slapen. Het is nu uur of 10:30. Dus ik ga lekker bedje in, misschien een beetje video's kijken. En daarna lekker slapen. Dus wat ik tegen jullie wil zeggen is... Ik hoop dat jullie deze vlog leuk hebben gevonden alsnog. Al heb ik niet zoveel gevlogd. Dus wat ik eigenlijk wil zeggen is... Jullie allemaal bedankt voor het kijken naar deze vlog. Vonden jullie deze vlog leuk? Doe sowieso even een blij duimpje omhoog. Ben jij nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Zou super tof zijn als je beneden even abonneert. Op die belletje klikt. Dan kan je elke keer horen als ik weer een nieuwe video online gooi. En dan zeg ik alvast veel kijkers in Groen Heel Vlog om 1 uur. En dan zeg ik hierbij laters. Supermarkt is trouwens niet te horen. Ik had Rick bericht gestuurd en die heeft niks laten horen. Dus misschien is het vergeten. Nou, dan geen boodschappen. En dan zonder mijn kaas en zonder roerbouw.